Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Zo jongens, dan zien we weer een streesje teken. Ik ga weer een week bij, ja. Ik ga hem er meteen bij pakken. Gisteren meteen... Want het onderwerp van nu is... Weet ervan? André Rieu. De stad staat natuurlijk weer compleet op zijn kop een paar weken. Ja, want de bussen die rijden de meren op. Ja, we zien dit op het nummer en dan staat er daar, hè. Rieuke. Ja. André de Rieu. André de Rieu, ja. Oh, jongens, Dat is wel echt top hoor. Ja. André de Rieu. Ik ga meteen beginnen met de stelling. Wat als zich dat deur is, gozer. Die pakt zo dat keertje en neem André Rieu is overrated. Nee. Nou, ja. André Rieu is zeker overrated. Maar van de andere kant ook niet. Maar die gast, die deed het wel. Maar van de andere kant, muzikaal gezien en zo... klassiek, dat wordt er natuurlijk niet... wordt er best wel op afgerekend door de andere muzikanten, heb ik altijd gehoord, niet? Ik weet geen idee, echt. Nou, ik denk dat André Rieu sowieso... Show. Ja, plus de rest eromheen. Hè? Ja. Dus al die lui wat daar omheen zitten, die muzikaal zien, dat is André Rieu. Ja, precies. Ja, het is niet alleen maar André Rieu die op die viool speelt. Het is wie gooi je wie? Het heeft wel echt even moeten riepen, toch? Ja, want ik ken natuurlijk ook de verhalen van tot de vroeger voor de V&D stond in de goede staat. En tot de handhaving wel weggeschikt. Ja. Op zo'n drijwieler ook. Met zijn... Nee, met een viool, hè? Ah, viool. Ja. Nee, maar inderdaad, die verhalen die gewoon natuurlijk wel rond in Maastricht. Dat er is weggeschikt door de handhaving voor de V&D. En na de hand begonnen met het hier in gebied concert natuurlijk. Ja, op het Onze Vrouwplein. Dat was echt top, hè? Ja. Zijn twee cd's van nog? Ja, blijft wel top. En naar de hand natuurlijk is dat, wie dat ontstaan is, heb ik werkelijk geen idee. De Second Waltz. De eerste hadden ze de eerste, hè? En toen de tweede. Nee, maar ik zie nog, Arne Firm, ik ben natuurlijk voorzien, ik het ouder, die moest het ook weten. In 1994, tot er bij Ajax, de Champions League, de flexjes, tot er de Second Waltz rijdt. Ja, schitterend. Ja. Het is natuurlijk compleet geëxplodeerd. En nu zit de stad letterlijk 3 weken op zijn kop voor André Rieu op de Vriethof. Ja. Ik heb wie veel er naar thuis gegaan, ik heb wel echt genoten. Ja, wat top. Ondanks dat we dan met de poncho's aan zaten, vorig jaar zien we geweest, met de poncho's aan. Maar ja, wat een geweldige beetje regen heel is niet tegen. Nee. Een beetje regen heel is niet tegen. Ja, maar de sfeer is leuk. Lekker eten. Gewoon, lekker eten, lekker drinken. Het is wel een bepaalde sfeer hoe ze wel bij wilt zien. En dat hoeft niet per se van de muziek André Rieu te houden, want dan kun je hem zoveel langs wat iedereen kent, wat gewoon sfeer is, wat gewoon gezellig is. Maar is dat overrated dus? Wat vind je? Nou ja, overrated. Ja, ik vind gewoon... als artiest, Rasmus tot een paar jaar geleden de werelds best verkochte artiest. Ja. Dat kids is niet overrated zien. Kind echt niet. Maar de gast kan de mening maar dat is niet overrated. Nee, dat is waar. Kijk, en ik ken hem wel niet persoonlijk. Hè. Die wel, ken het wel. Maar ik gezondheid. Nee, ik ken hem niet persoonlijk. Oh, ik dacht dat ze wel met hem die verzorgt toch de fotografie film, nee? Omdat ik eigenlijk een schoene foto gemaakt heb van. Maar tenminste, ik heb een schoene foto. Ik heb misschien een beeld, ik weet het niet. Maar gezondheid. Maar jong. Dus, maar nee, ja, ik vind het niet per se overrated, want die man heeft wel echt het bereik. Kijk, als ze zus ook qua DVD, ja, oké. Maar qua DVD's en zo, hè, dat wat nog echt verkocht wordt, maar dat echt, een paar jaar geleden ook echt heel veel verkocht wordt. Echt, dat is echt sick eigenlijk, gewoon als je eens kijken wat die man dan eigenlijk bereikt heeft. Zeker in dat genre. Maar als je kijkt, gewoon iedere week wel. Maar wat is het genre eigenlijk? Ja, maar oprecht, ik denk wel moderne klassieke muziek. Klinkt misschien nu gek, je doet zeg, maar er heeft al wel een twist aan gegeven met dat geweldige orkest wat daarbij zit natuurlijk. Altijd een gasartiest. Ja, dat is een zaket geweest, hè. Ja. En dan Emma, wat de hele wereld over met gaat. En nu Phil B. En Duo XL heb ik ook gezien. Die met dus wat dat betreft helpt er toch wel bij de stad. En nogmaals, er zien natuurlijk duizenden meningen over tot de stad natuurlijk 3 weken, misschien de weekend compleet afgesloten is. Maar ik denk dat het voor de horeca misschien toch wel een betere periode is voor bepaalde horeca als de carnavalsweek, denk ik. Ja, ik heb ook in de horeca gewerkt, maar in Smeermaas.
En tijdens Rieu zat het daar ook vol met Australiërs, Engelsen. Ik denk de ganse omgeving van Zuid-Limburg. Dat is niet normaal. Fluoreert echt bij Ik heb me zoals gelezen dat er ook lui, zeg maar, op het Friedhof heb ze ook zo'n hotel liggen. Dat er lui gewoon 3 weken zo'n hotelkamer gewoon geboekt hebben. Gewoon 3 weken. En we gewoon vanaf daar ieder weekend, donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag naar Rieu te kunnen kijken. Leuk. Maar dat is hun vakantie, hè. Dat stond let's ergens online. Bizar. Ja, eigenlijk is dat best triest. Nee, dat is best fan. Ja, maar is echt fan dus. De hele tijd dat... Als ze een weekend is, tot ze denken, ze pakken me even een weekend. Via Kia. Nou, maar de volgende keer als we gewoon, wil ik wel 2 keer gewoon. En een keer niet Marvin. Zet dat wel goed in. En een keer. Neem het tegen in ieder geval. Heel leuk weer. Ja. Maar oké, als ik de volgende keer ga, dan ga ik 2 keer. En een keer met eten en lekker op het terras. En een keer gewoon op het plein zelf. Ik wil het gewoon eens een keer metmaken. Ja, ik denk dat ik op het plein zelf... Nee, ik ben al in het geweest. Maar het lijkt me toch leuk om daar lekker... Friedhof, hè? Oh, oké. Nee, maar ik vind het gewoon gezellig dat ze toch in die menigte zit, zeg maar, om toch even met te krijgen. En dan, misschien kunnen ze daar wel even... Ik vond het zo dat we daar zaten en die hebben ze ook stond dansen. Nee, dat wel even eten, hebben ze de regendans gedaan. Ja, dat zeker. En Polonaise. 35 flessen wien, wat hebben we gehad. Ja, wieveel betaald zag je voor de eten en drinken? Ja, we 150 €150 per persoon. En dan waren dan volgens mij eten en... dat is een welkom dat goedkoop. We hebben volgens mij 2 flessen wien gekregen. Ja, dat waren gasten van Danny en Xavier, toch? Ja, van oké. Ja, dat krijgt niet iedereen. En daarna heb ik dan die rekening betaald. Ik weet niet, met 10 maanden waren we. Dan ben ik nog aan het terug aan betalen. Ja, dan moest ik nog per persoon nog even 160 € tikkie schikken. De wien wat we daar gedronken hebben. Ja, maar hadden we vaten dan of geen? Ja, we hadden rumvaten erbij hoor, denk ik aan. Nee, maar dat was geweldig. Chique avond. Jawel. En de sfeer in de stad. Maar het klopt ook goed met zo'n vuurwerk, verlichting. En dan werken zoveel lui aan met. Ja, de sfeer is inderdaad wel zo echt beetje, toch wel een beetje buitenlands, Frans-achtig in de stad. Iedereen is leuk opgedost. Als terug kwam natuurlijk, en als het concert al afgelopen was. Door de parkeergarage. Ja, chic ja. Onder de parkeergarage komen ze een dik met een boete. Stond hij dat te wachten, toch? Klopt. Ja, ook een beetje fan eigenlijk, hè? Ja. Ja, ik vind het zo wel echt vet. Zeker. Ja, dat is leuk. Maar dat is niet alleen bij Rieu. Ik ga gewoon naar concerten of zo'n dingen allemaal. Ik vind het gewoon leuk. Dat is onder de sterrenbus. Met te maken. Ja. Sterrenhemel. Dilemma. Blij. Wil ze hem aankomen? Nee, ik vind niks aankomen. Alleen nog maar muziek van André Rieu of alleen nog maar muziek van Jérôme Gillissen? Dan van Rieu. Ja, tuurlijk. Dit is toch geen... Maar ik ben wel... Dit is gewoon totaal niet... Zou Jérôme Gillissen wel nog een keer met Rieu samen gaan werken? Ik denk het wel. Ja, lijkt trouwens of Jérôme wilt met Rieu werken. Ja. Dat is het meer. Ik denk dat Rieu niks aan Jérôme gevraagd heeft. Ja, dan moet Jérôme toch weer ergens een Zwolle optreden zo. Dus dan gaat dat niet aan. Gaat dat niet. Het is weer een privéfeestje. Ja. Ja, het zal wel gaan zien, de Loco. En de remix. Met zijn orkest. Loco. Of Mama. Oh ja, maar dat is wel een beetje klassiek stuk hoor. Ik moet zeggen, dat is een van zijn betere nummers hoor, ja. Ik zie het al heel bombastisch met die trommels en... Ja, en een beetje dat janken op die viool. Op die viool? Ja. Echt, ja. Toch? Nee, dat is toch een no-brainer. Nee, maar dit is gewoon inderdaad... met heel veel respect natuurlijk voor Jérôme Gillissen. Maar ja, dit is gewoon alleen maar... Maar ik denk dat Jérôme dat ook wel inziet, toch? Zeker. Dit is totaal geen sneer naar Jérôme. Maar dat is altijd andere Rieu. Zou Jérôme zelfs al eens bij Rieu geweest zijn qua Friedhof-concert? Nee, niet. Zo, ik vind dat een vraag, hè. Ja, ik ben wel benieuwd. Ja, ik heb geen telefoon bij me. Michel heeft de telefoon. Michel, anders laat Alain bellen, dan pak je altijd op. Ah ja. Dat is een... Maar Alain belt altijd met FaceTime naar Jérôme, heb ik gehoord. Ja. S'avonds. Ja. Michel een bad. FaceTime, maar dan op kniehuchten. Ja. Dan moet je nog voorop pakken, hè? Ja, met Jérôme. Speelt Jérôme op de trombone. Hallo, met Jérôme Gillissen. Jérôme Gillissen, goedemiddag met Michel. Goedemiddag. Hoi. Zeg, we zien de podcast een opnemen, hè? We zien de podcast een opnemen van Maastricht Geteertje, hè? Ja. En we hebben een vraag. Zeg het maar. Bist je wel eens naar Rieu geweest op een Friedhof? Daar ben ik wel eens geweest, ja. Dat is al heel lang geleden, maar daar ben ik geweest. En, vertel.
Op uitnodiging van Rieu zelf toch, hè? Ja, stel ik voor dat op uitnodiging van Rieu zelf voor. Nee, andere Rieu waren geweldig. Dat was heel chic om met te maken. Sowieso. Vraag eens of we hem zou doen. Wacht even, ken dit nog een vraag? Ik hoort het. Zou je Rieu doen? Wat is dat nu weer voor een vraag? En dat is zeker aan de uitzending. Nee, ja. Dat is al fijn met die lang haar. Ja, dat kind ze gewoon onttrekken. Nee, laat ze maar het lachen. De schoonste editie met andere Rieu, dat was nog altijd die met Benny Neyman. Benny Neyman, daar ben ik helemaal met de eentje om. Ja. Was ik daar? Dat was echt Maastrichts. Kom met mij met naar Maastricht, die diverse talen en dan eindigen in het Maastrichts. Ja, chauvinistisch, dat ken het niet. Nee. Daar ben ik met de eens. Oké. En wie was dat aan? Dat ze best geweest. Wat zal dat zien? Misschien 10 jaar geleden of zo. Ik ben 10, 12 jaar met mijn ma geweest, iedere keer. En s'avonds ging van nog wel eens gaan drinken in het theater aan het Friedhof. Dat was ook heel gezellig. Ja, op een gegeven moment van, dan hebben ze het een beetje gehad. Want het is schoon, daar gaat het niet om. De gastartiesten zien ieder jaar anders, maar het programma is nagenoeg meestal hetzelfde. Toch een kritische noot van Mr. Loco. Ja. Ik denk dat als André dat huurt, dat toch wel denkt van, als Jeroen dat ziet, dan... En die heeft natuurlijk niet steeds, maar best wel eens gevraagd voor met te doen aan het concert. Nee, ik ben niet gevraagd, want ze hebben toen Zichung gehad, dat was de Maastrichtse noot. En dit jaar hebben ze Duo XL met een komische noot, dat was de Maastrichtse noot. Maar voor de rest denk ik niet dat er Maastrichtse artiesten zullen optreden. Oké. Is er wel nog een keer gebeurd dat Jerome Gillis erbij komt of niet? Ik had Jerome wel in de stier willen zien zitten dit jaar. Ik zou niet nee zeggen natuurlijk, dat snapst je wel. Okay. Lijkt al wat te met de Loco of met Loco. Maar dan moet ook de plaat geschikt zien natuurlijk. Ja, of mama. Dat is een ganz ander verhaal. Ja, wat? En nu hebben ze, wie heet het, Phil B. En als je dan zingt Sweet Caroline, ja, dat is een wereldplaat. Dat zingen jullie allemaal met. Ja, dat klopt wel. Ja, dat is wel echt top. Phil is ook echt top. Goed, maar we rijden nu een tunnel in, dus we moeten even ophangen, ja? Goed. Oké. Ja. Dankjewel. Hoi. Hoi. Geweldig. Ja, zou we het toch doen? Als zet daar open voor. Rieu, ja. Als zou we het toch doen? Jongen. Met het liedje De Odol aan Maastricht. De Odol aan Maastricht. De Odol aan Maastricht. Nou goed. Dat is los, Stuur. Dat is los. Dat is los. Dat is iets dat goed is. En dan maken we gewoon Ik had hem al hier op mijn lippen liggen. Op de Ja. De Odol. Ja. Nee, heerlijk. Jongens, andere Rieu. Laten we gewoon eerlijk zien. Voor de stad Maastricht. De kinderen over denken wat ze wil. Maar het is ik denk echt een gift voor de stad. Dat hij die kan doen. En een gift voor de horeca. Het zet de stad wereldwijd op de kaart. Ik denk dat het alleen maar groot is. Ja, absoluut. Maar bijvoorbeeld het begin over hadden, André de Rieu. Ja. Dat is wel een leuk dingetje. Want op mijn werk, wat ik zag, we hebben echt mega veel dvd's altijd verkocht. En er komen altijd lui van vragen. En dat is eindelijk later. Die komen ieder jaar terug en zegt: heb je een nieuwe cd van André de Rieu al? En ja, ik vind het dan leuk om te doen. André de Rieu, en dan ging ik in het systeem opzoeken. Ja, André de Rieu. Dus ik vind het, wow, dat is die met die gitaar. Gitaar? Ja, met die gitaar in de nek. André de Rieu. Dat is gewoon leuk. Als ze daar terug van nadenken en dan toch een beetje gewoon met te doen. Ja, zeker. En ik zie de jongen. Maak gewoon de klant en van ze de winkel maken. Gewoon belachelijk in de podcast. Ja, ik vond het gewoon leuk, ja. Ik vind het ik kom er ook nog tegen regelmatig. Dus zeg ze dan tegen hem. Is het nog geweest? Nee, om de een of andere rij... Hebben we die dvd's ook niet meer? Volgens mij kun je alleen maar bij hem op de site bestellen. Oké. Hey, maar wat ik wil zeggen... Zal we nog een keer met zijn dingetje dat we dan een keer gaan doen met zijn rijden? Of misschien met een voordeel er ook bij. Ja, ik wil wel naartoe, maar Kenneth zei toevallig gisteren nog tegen me. Ik heb veel zin geweest, maar we hadden dich niet metgevraagd.
Ik weet nog niet wie zo. Nee, dus zei Esther nog een keer... dat zei ze Esther dan nog een keer doen, maar die was zo zaad. Ik heb me zo geschaamd van Marvin, die avond. Zaad? Ja, nee. Nee, dat was niet neus dan Marvin. Maar dat was geen natuurlijk. Nee. Maar Marvin stond er dus letterlijk de rekenaars te doen. En door zijn knieën zag je. Daar zie je nog filmpjes van. Ja. Ik weet niet, die zal misschien wel in de app staan. Maar misschien dat was leuk. Ik heb me gewoon geamuseerd. Nee, tuurlijk was ik leuk. Ja, of we dan nog een keer, tuurlijk. Ja, ik vind dat leuk. Zeker, lekker eten, lekker drinken. Ik trek het niet, wel... Op dat plein, maar niet met z'n allen misschien. Want dan denk je van, dan kunnen we beter met z'n allen lekker eten. Nee, dat klopt. Dan gaan we met z'n tweeën op het plein, toch? Michel wil toch niet op het plein, dus. Dan gaan we naar Basilica. Ik vond het heerlijk. Dat is ook top, Hoeveel duizenden lui zitten daar op dat, met het eten en 15.000? Echt, het is gewoon, allemaal waren ze stil, hè? Ja. Behalve één tafel waar we van z'n jaar aan het maken. Dat waren veel. Ja, ik zou niet weten wie. Nee, dat vond ik wel echt top. Maar inderdaad, er is een ander terraspark. Alleen... ik vind het wel leuk. Bij Basilica en de Struis kunnen ze echt het podium nog zien. Ja, dit jaar niet. Bij Basilica niet. Bij Basilica kost het dit jaar alleen maar het scherm zien. Bij de Struis half. Maar die waren eigenlijk alsof het podium of je hebt meer nerveus stond of zo. Ik weet niet. Ik heb daar net wel gezeten, gewoon zo op het terras. En toen dacht ik van, dat is eigenlijk wel zin. Als ze nu hij zit, dan krijgt ze eigenlijk niks met, alleen maar op het scherm. En Ibelcaro natuurlijk ook. Die zit achter. Die zit achter het podium ding zelfs. Dat wil ik zeggen. Wat vind je ervan tot hij zo over zijn nek was gegaan en tot hij zijn tasje koffie en zijn stukje vlees moest afrekenen? Snap je dat ergens of niet? Ja, nee, snap ik niet. Nee. Maar misschien gaat dat nog een beetje met principe. Nee, maar dan nog. Nee, snap ik niet. Die? Nou ja, kijk, dat ze daar over de nek over gijs, vind ik nee. Maar ik denk zelf, als ik ondernemer en ik zou die man op mijn terras hebben zeggen, goh, hey, lekker stukje van de neus, dat. Maar ik denk dat dat ook in de media al breed uitgemeten is wat er daadwerkelijk gebeurd is. Maar ik ken hem aan de ene kant, nee, weet je, als ze de rekening krijgt, dan betaalt ze die gewoon klaar, wees zo best. En tot zich zoveel voor dat friet of des, ondernemers des. Dat toch voor zichzelf. Ik denk dat het een tactisch ding is gewoon van degene die de bediening deed. Kijk, maar andersom, ik dan er wel eens terugkoppelen aan mezelf. Van als ze op een terras zit en de vreugde gaat van, goh, kan ik misschien dit hebben in plaats van dat op mijn broodje of gaat extra zus. Dan zien er genoeg die zeggen, oh ja, meneer, geen probleem. En dan zegt ze gewoon, ja, wat kosten, bla. Ja, en geen problemen. Maar dan zien er zo zeggen, nee, dit is weer op de kaart zetten. En anders kunnen we niet. Weet je? Dus dat komt ze ook heel dik tegen. Dus ja, weet je, ik denk, het is een beetje een gevalletje van degene die hem geholpen heeft. Die dacht gewoon, ja, weet je, ik moet van mijn baas misschien gewoon afrekenen. En, of kon hem niet. Of kost hem niet. Ja, natuurlijk, zeker. Ze zien op de vriend of werken heel veel studenten, Engelse studenten. Dus ja, dat kan altijd maar zo, ja. Oké, jongens, dat waren we weer. Volgende week weer een frisse, fruitige nieuwe aflevering. Zeker. Tot de volgende. Tot de volgende.